Je komt om je benen te ontharen. Ja, klopt. Heb je daar vragen over? Ja, ik hoorde dat er verschillende methodes zijn om dat te doen. En ik wilde graag weten of je me daar iets meer over kon vertellen. Ja, nou, dat ga ik je doen. Er zijn heel veel methodes. Nou, de methode die je zelf al kent, dat is natuurlijk scheren. Of met een lady shave of met een mesje. Dat is een prima methode. Alleen dat moet je iedere 2-3 dagen doen, want je snijdt een haar af. En die groeit weer en dan krijg je een stoppel. Ja. Dan heb je ontharingscreme. Die smeer je op je huid. En die crème die is erop gebaseerd dat het je horencellen, dat zijn haren, als het ware verbranden. En na 10 minuten kun je die crème eraf halen en dan zijn die haren eraf. Alleen het nadeel is, je huid, de toplaag, is ook horencellen. Dus het verbrandt ook een beetje je huid. Dus dan krijg je huidirritatie. Niet ideaal. Dan kun je het laten laseren. Dat is in principe definitief. Dat doen we in een laserkliniek. Maar het is nogal prijzig, dus dat is niet voor iedereen geschikt. Dan kunnen we harsen, en dat kunnen we hier doen. Harsen, dat is het aanbrengen van een laagje vloeibare hars. Met de haargroeirichting mee wrijf ik dat op je huid. Dan gaat er een strip, een papiertje overheen. En dat trek ik tegen de haargroeirichting in eraf. En dan trek je de haren uit de huid. De pijnlijke manier dus. Dat is een pijnlijke manier. Het is twee dingen pijnlijk. Ten eerste, het hecht aan je haren en die trek je eruit. Dat doet pijn. Maar het hecht ook aan je huid. Hetzelfde als een pleister. Dus dat doet ook pijn. En er is nog een nadeel. Omdat ze tegen de haargroeirichting eraf getrokken worden, breekt 30% van die haren breken af. En dan heb je dus weer na 3-4 dagen stoppels. Je hoort vaak zeggen tegen mensen, door mensen van ja, mijn haar groeit zo snel, want als ik het geharst heb, heb ik na 3 dagen alweer nieuwe haren. Nou, dat zijn geen nieuwe haren, het zijn gewoon die afgebroken haren. Ja. En de meest milde methode, de minst pijnlijke methode, dat is sugaren. En dat doen we met een sugarpasta, een suikerpasta, gemaakt van suiker, citroensap om het meer te laten kleven, Arabische gom om het kneedbaar te houden, het zit ook in drop en in kauwgom, en water. En dat breng ik aan tegen de haargroeirichting in, masseer ik die suiker om die haar heen en met een speciale flikbeweging, een vingerbeweging waar ik mee de suiker er weer aftrek, trek ik het met haargroeirichting ermee uit. En omdat ik het met haargroeirichting eruit trek, breekt het hoogte uit, 5% breekt af. En omdat die suiker op waterbasis is, hecht die niet aan je huid, want je huid bevat ook water. Hij hecht niet aan je huid. Dus het enige wat je voelt als ik het eraf trek, is het haren uit je huid. Dat is pijnlijk, maar je voelt niet dat die suiker van je huid loslaat. Plus dat je er geen irritatie van krijgt, want doordat die hars hecht aan je huid, kun je huidirritatie krijgen. Is dat op benen niet zo erg, maar in een bikinilijn of je oksel, dat is natuurlijk wel vervelend. Ja, dus wat huidvriendelijker dit. Veel huidvriendelijker. Nou, en alle haren die jij hebt, waar je vanaf wil, die kunnen weg. Dat is fijn. Dus je oksel, je benen, je armen, je bovenlip, je wenkbrauwen, alles is te doen. Ik heb nog even een vraag, hè. Als je dus met het sugaring, dan ga je dus met de haren mee, doe je het erop. Nee, en ik tegen de haargroeirichting breng ik het op. Ja? En met haargroeirichting mee trek ik het eraf. Trek je eraf. En waarom doe je dat dan mee naar beneden, zeg maar? Nou, met harsen kan dat niet. Want als ik met de hars de haargroei tegen de haargroeirichting in zou opsmeren. Ja. En met de haargroeirichting mee eraf. Dan gaan de haren er niet uit. Dan komt de hars wel van je huid af, wat pijnlijk is. Maar bijna alle haren blijven zitten. Oh, oké. Okay. Want die hars die gaat in een heel dun laagje op je huid. En de sugar gaat in een dikke laag op je huid. Dus ik masseer als het ware met die suiker de haren in de suiker. En met harsen breng ik alleen maar een heel dun filmlaagje hars aan, waardoor het stripje het eruit trekt. Maar dat moet wel tegen de haargroeirichting in. Anders blijven de haren zitten. Is de hars er wel af, maar de haren niet. Nee, dan heeft het geen zin. Heeft het geen zin. Oké. Alles is te doen. Haarvrij de zomer in. Ja. Alleen de haren op je tanden, die kan ik niet weghalen. Maar dat wil ik ook niet, die heb ik nog wel nodig. Helemaal goed.
Heb je nog meer vragen? Nee, ik denk dat het duidelijk is. Ja, we gaan. Super.